onze Vader, die in de hemel is, wordt uw naam herkend, wordt uw koninkrijk komen, wordt uw wil wat u wilt, in hemel en ook hier in de wereld. Geef ons vandaag ons dagelijks brood en reken ons onze schuld niet aan, net als wie op de andere leugen hun schuld niet aan wilt rekenen. En laat ons niet in het lijden komen, maar verlos ons van het kwaad. Wanneer die oorlog zit, waar zoveel leu verdreven van hebt, en wanneer die zit dat leu met elkaar overhoop leidt, dan hou die door niet van. Dan hou leuwen dat de leu met elkaar in vrede leidt. Als goede nobels die oog en oren hebt voor elkaar, laat de leu elkaar dan ook lief hebben in Christus, onze Heer. Hij heeft dat ons ook beloofd. Vrede geef ik ons, Heer. Ik hoop en bid dat we allemaal, zoals we hier bij elkaar bent, kunt leven met elkaar in vrede. En geef elkaar dan ook een teken van vrede. Zien Michael
boezemhoed en wie kan de lijn in een eenvoudige tijd met minder.com. Een computer of internet heeft ook nooit gehad. Nee, mijn opa en oma kan je nog met de buur en de leu gewoon in het plat. Ja, wie bent ja zo gelukkig dat wie deze maaltijd samen met elkaar hebt kunnen vieren. Dat wie altijd weer onweg moet volgen. Wie leeft niet van brood alleen, maar van elk woord dat sproken is door Christus. Wie bent ja aanwezig op elkaar, als broers en zusters, als noders. Niet alleen in deze viering, maar vooral dit, heel ons leven lang, met vallen en opstaan, maar altijd weer met de hulp van Jezus Christus, onze Heer. Jullie allemaal ook bedankt voor het komen en voor het samen vieren. Fijn dat we dat zo kunnen doen. En dan vroeg we nu om de zang van God en het doel zingen. De Heer zal ons zingen behoeden. De Heer zal de glans van zijn gezicht over ons schijnen. En zal u genadig zijn. De Heer verheffe zijn aangezicht over u. En geef u de vrede. Is dan altijd bij u, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De wereld heeft...